samen met ouders en kinderen, hè, hebben we, onder, zeker onder impuls van de ouders, hebben we besloten om een beetje meer groen op de school te krijgen. Ja, dus de bedoeling was om kindjes met de natuur in contact te brengen en een beetje de natuur hier op onze speelplaats binnen te brengen. Tevens leren we hierdoor onze kinderen respect bij voor de natuur en de materialen die we gebruiken. We wouden dit project om een beetje de natuur centraal te stellen in de school, maar ook daarbuiten en ook voor de buurt. Dus de buiteling, daar komen niet alleen kinderen van deze school, maar ook van onze andere kleinere school en andere Nederlandstalige scholen in de buurt. Dus zij kunnen ook nu gebruik maken van die moestuin. Een school, de bedoeling is dat de kinderen en ook de buurt, samen met bijvoorbeeld de buiteling, samen aan bepaalde projecten deelnemen, samen projecten maken, doen, die eigenlijk het gemeenschappelijke leven beter maken, bevorderen, integreren. Dus eigenlijk iedereen groeit nu op mee met die tuin en kan dus eigenlijk van in de onthaalklas het project helemaal zien vorderen en meehelpen totdat ze de school verlaten op 12 jaar. Maar uiteindelijk, nu blijkt dat als het er staat, dat de vraag groter is dan degene die zich oorspronkelijk hebben aangegeven. En eigenlijk, ja, het gaat naar duurzaam leven, hè. We zijn ook bezig met ouders aan schoolvervoersplannen, hè, op duurzame mobiliteit, het groene, willen wij zo in onze school verder binnenbrengen en uitbouwen.